Had je mijn hoofdlamp? Ja. We hebben die nog wel. Ja, dat komt wel. Het is een mooie tijd. Ja, Jaska. Hoi, hoi. Hoi, Menno. Hallo. Geluk, jongen, vanochtend. Oh ja? Nou, kijk maar. Ja, het is... De lucht is blauw. Ja. Het is het mooiste moment van de dag. Dat net de overgang van de nacht naar de dag. En waarom vind je dat het mooist? Nou, dan wordt de natuur wakker. En dan zachtjes aan begint alles zich te melden, één voor één. Kijk, dit net staat heel mooi tussen twee doorgangen. Kijk, je hebt hier natuurlijk bossage en je hebt daar een bossage. En dan heb je hier een vereist ook en die vogels die willen heel graag zich verplaatsen van de ene bossage naar de andere. Ja, ondertussen probeer jij ze heel kort even te pakken te nemen. Ja, doen we eigenlijk wetenschappelijk onderzoek. En daarbij kijken we eigenlijk wat is het percentage wat terugkeert vanuit het zuiden. Ja. Lezen. Wat is dat nou? Rijks. Rijksvogelringstation Leerdam. Dat bordje hangt er al vanaf 1950. Toen stopten ze met stropen voor de handel. En toen zijn ze voor onderzoek gaan vangen. Van stroper naar wetenschappelijk assistent. De beste jagers waren vroeger ook stropers. Ja, die wisten ervan, hè. En daar was met die mannen zo. Kom in de hut. Ja. Dat is op die hoofd en dat is allemaal maar laag. Dus wacht op Marian. Marian Verdonk is mijn rechterhand. Die komt zo meteen. Goedemorgen. Bepakt en bezakt. Ja. Hoi. Kan ik iets aannemen van je? Nou, die laatste week. Zo gaat het altijd. Zo gaat het altijd, ja. Hi. Zullen we even kijken, Marian? Ja. Ja. Ja, oké. Okay. Nou, dat is een kabaalmaker daar. Oh, het is een zanglijster. Een lijster, ja. Maar in ieder geval, ja. He? Het is glad, jongens. Kijk, de winterkoning. Heel klein. Niet het kleinste vogeltje, want het kleinste vogeltje is het goudhaantje. Ja. Die hebben van de winter ook wel verschillende gevangen. En deze winterkoning, die gaat hier broeden of trekt hij langs? Ja, die gaat hier zeker broeden. Ja? Ja. Je hoorde hem vanochtend ook al, hè. Dus behalve een belangrijk trekgebied is het ook een belangrijk broedgebied. Och, och. Och, wat is die klein. Dat is die, hè. Jonge, jonge. Moeten kijken, het is onvoorstelbaar. Het is onvoorstelbaar. Jonge, jonge, dat kleine oogstreepje. Nou, we gaan het ermee bekijken. Ja. Kijk, zometeen gaan we dat allemaal zien. Moet kijken hoe mooi, hè. Dat kun je toch in een schilderij niet vastgelegd krijgen. Zo mooi getekend. Tjonge, jonge. Kijk, lelijke vogels zijn er niet, hè? Nee. Alleen lelijke mensen. Ja. Hé, hey, iets groters. Een roodborst, ja. Goh, dat is dan toch echt wel veel groter dan zo'n winterkoning, hè? Jee. Terwijl we toch vaak een roodborstje al klein vinden. Goh, wat doen jullie dat handig, zeg. Ja, er is toch wel wat verkeer, hè, op de dijk, zo 's morgens. Vroeg al. Ja, is het een drukke route? Ja, het is een sluiproute. Ze gaan vanaf Asperen reizen zo naar de snelweg. Oké. Okay. Dan mag ik eens even een ringetje zien, zonder hem te laten vallen. Dit was 81? Dat was 80. Jeetje, wat valt hier op te lezen? Er staat een nummer op, dus... Mm-hmm. En dit ringetje kan eigenlijk alleen weer afgelezen worden als jullie hem opnieuw vangen? Of als hij gestorven is en hij wordt gevonden? Ja, precies. Ja. AKA. Oh, je hebt er al één. Ja. Maar... AKA. Ja. ...479.
6 versmallingen, tjiftjaf. Kijk, we gaan nu wegen. Dus ik ga hem hierin duwen. Heeft hij geen last van? Heeft hij geen last van. Gauw kijk ik. 8.1. Ja. Gaat snel, hè? Ja. Ja, maar ook voor het welzijn van de vogel. Tuurlijk. Moeten we ook doorwerken. Ja. Jeroen, daar komt een roodborst. Prachtige roodborst. Kijk eens hoe mooi. Nee, ik wil even naar de vleugel kijken of je nog hier iets van leeftijd kan zien. Marianne is een specialist in het zien van vlekjes. Ja. Kijk, hier zitten nog 2 vlekjes. Vanuit het jeugdkleed? Van deze en die. En hier ook nog. En dan zou die 2KJ zijn. Een kalenderjaar. Ja. Die is zelfs zwaarder zijn. Ja, die is 17. Dus die is dubbel zo zwaar als die Tjiftjaf. De familie Garskamp ringt al generaties lang vogels. Dit is de opa van René, die het weer van zijn vader leerde. Hier leert opa de jonge René hoe je uilen ringt. Hoe oud was je toen je hier voor het eerst kwam? Ik was wel, denk ik, wel 4 jaar oud. Toen ik hier voor het eerst kwam. Liep je hier al rond? Ja, toen ik 4 jaar was, liep ik hier al rond. Kom we gewoon naar huis zeker aan tegen opa. Dat kan ik mij nog zo goed herinneren. Ja. Weet je, we gingen op woensdagmiddag. Maar dan was ik daar gauw zat natuurlijk. Zo'n klein manneke is zo zat, hè? Ja. Dus je zat eventjes, nou. En dan moest je wachten tot er een vogeltje gevangen werd. En dan zei ik na een uur, zou maar naar huis gaan. Ja. En nu ben je hier niet weg te slaan? Nou ja, goed, als ik tijd heb, dan ben ik hier graag. Hij is het duidelijk niet mee eens. Hij is veel feller. Veel feller, hè. Ja. Veel grotere ring. En dan vragen mensen zich natuurlijk altijd af, waarom moet dat nou, dat ringen? Laat die vogels met rust. Ja, wil je wat over vogels weten, dan moet je ook iets onderzoeken. Wat willen we dan weten over die vogels? Ja, we willen weten of dat ze groter worden, of dat die vleugelmaten veranderen. Dus is er nog voldoende voer in het veld? Daar kan ik eigenlijk nooit zeggen dat het allemaal mee aan de hand is. Het zijn goed gevulde vogels die het gewoon goed hebben gehad. Ja, ja. En ze vetten in de herfst ook goed op. Ik denk persoonlijk veel meer dat er onderweg van alles mis is. Kijk, je hoeft maar naar de televisie te kijken en te kijken wat er overal op de wereld aan de hand is. Sahara's die uitbreiden, gigantische zandstormen waar ook wat bekend van is dat vogels erin omkomen. Boerenzwaluwen bijvoorbeeld, die kan in zo'n zandstorm omkomen. Kijk, als zo'n Sahara en zo'n Sahel breder wordt, dan gaat betekenen dat er onderweg minder plekken zijn om op te vetten. Ja. Want de reis van hier vandaan naar Zuid-Frankrijk, opvetten, dan de zee over. En zo gaat het in etappes. Maar dan moet je onderweg wel kunnen eten. Ja. Dat is bij ons ook zo met de auto. Zeggen, hey, bij het restaurantje stoppen we even. Hè. Moet even bunkeren. Ja. Maar ja, dat is met vogels ook zo. Ja. 120. Ik moet ook even naar de vleugel kijken. Hij is nu rustig, hè? Ja. Nou, we gaan hier een trucje mee uithalen, want deze past niet in de koker. Dus we gaan even kijken of hij op zijn rug wil blijven liggen. Oh, spannend. Oh, 64-4. Dat had je nog net kunnen zien. Dat had je nog net kunnen zien. Nee, waar wij benieuwd naar zijn, welke soorten herbergen deze terreinen nou nog? En wat heeft het beheer nou tot gevolg voor de soortensamenstelling? Wat wil je hebben? Zoals men het vroeger deed. Ja. Ouderwets. Dus eigenlijk terug naar 80 jaar geleden? Nee, terug naar 1850. Oh ja, ja. Ja, terug naar 1850. Was dat het hoogtepunt van de natuur in Nederland? Ja? Ik kan me dat zo voorstellen als ik die oude verslagen ook lees en zo. Kijk, mijn opa kwam ook uit de tijd van Thijssen. En jouw opa heeft die hoogtijdagen nog meegemaakt? Ja, zeker uit zijn kinderjaren ook. Golven vinken, golven kepen. Ja, daar kun je wel niet nog van dromen. En waar zijn die allemaal? Kijk, waar zijn die allemaal? We zijn ook niet meer met 5 miljoen mensen in Nederland. Ons gebruik van het land is veranderd. Ik kreeg gisteren nog over de A27 heen, komt een nieuw industrieterrein. Prachtig, werkgelegenheid, prachtig. Maar waar stopt dat nou? Die groene ruimte, die wordt steeds kleiner. Of dat nou van de boer is, of dat het nou van ons is. Want daar broeit ook wat, daar leeft ook wat.
Maar het wordt allemaal kleiner. Dus de plekken die nu beheerd worden door Zuid-Hollands landschap en Utrechts landschap en de Stadswolfmeer, dat zijn eigenlijk de laatste vluchtheuvels voor die soorten die jullie hier zien. Die proberen we duurzaam te beheren. En lukt het jullie een beetje? Houden jullie het in stand? Maar amper. Ja? Ook wij houden het maar amper in stand. Want zie je dat soorten achteruit gaan? Zie je de... We zien niet de soort achteruit, maar wel het aantal achteruit gaan. Ja, ja. Ja, we zien wel het aantal achteruit. Want die hebben natuurlijk van tientallen jaren hebben jullie gegevens. Ik heb, gegevens van 1948 ja. af. Maar ook die trekvogels die zijn we kwijtgeraakt. Dus er is ook wat aan de hand op een schaal die wij misschien nog helemaal niet snappen. Ja, mooie pimpel. Ja, ja. Ja, fel, hè? Ja, die zijn leuk. Kijk, ja. Kijk eens, bloed eruit, hè? Nou. Dat is weer vastgelegd. Ja. Ja. Vastgelegd, hè? Zeker. Hier, 11,0. Yep.